Biobekers van maïs, onderbroeken van oude bloesjes, plantenbakken met blommen dat muziek mee componeren we de kin. Het is haar gek net te betinken of het is te zien bij Welcome to the Village. Het festival dat dit weekend plak vindt in het Groene Stergebied bij Ljouwert is net alleen nog een plak om te douchen en te drinken, maar het zien het ook als lipjend laboratorium voor nieuwe dwarseme producten, zoals dus deze beker. Omdat op festivals de meeste bekers toch nog op de grond gegooid worden. Of het zijn hardcupbekers die maar één afvalstroom zijn. En voor hete drank, koffie en thee, heb je dan nog een andere beker. En wat wij willen is één beker die alles kan. Dus alles kan hebben. En het liefst ook inderdaad bio-afbreekbaar is. Voor bedrijven en ondernemers is het een geschikt plak om haar producten te testen. Het is eigenlijk een levend laboratorium met echte mensen. En voordat je de markt op gaat is het best wel handig om te weten, doet mijn product het echt in een setting die lijkt op waar ik mijn product echt wil hebben. En dit is eigenlijk een van de weinige plekken waar het kan. Maar dan mag het vanzelfs net bij Blieuwen. Het festival is een closed area, zoals we dat noemen. Zodat je heel goed op één terrein een beker kan testen. En we willen ook kijken naar scholen en naar overheidsgebouwen, want daar is het eigenlijk elke dag festival. Dus er lopen sowieso duizenden mensen rond om te kijken hoe we het kunnen introduceren bij scholen en bij provinciehuizen of gemeentelijke gebouwen.